Hey guys, welcome back to Pie Bro. Let's get rizzy in the glizzy. Oh, gebruik dat wel als intro, jongen. Check deze. California girls were unforgettable. Hoorde wat? Ja, we moeten hierheen, we moeten een nadelbeest. Hallo? Hoi. Oké, ik hoor het lopen. Ik wel. Ik ben gewoon beter. Mijn monitor. Die is dood. Die is dood. Hij wist niet waar we heen moesten springen. Oh, the girls are up again. Hey, Floris. Richard! Die daar. Man. Jongens. De flauw pen. Floris.